Ah, goeie. Waar ben je jongen dwaande? Ja, nou, maar de tuin. Dus ja, het moet even opknapt worden. Hè? Dus, En dit mooie spultje, dat is van jou? nou, net van mij, maar van mijn vriendin. Dus, maar nee, ja, dat zit je mooi, hè? En is dit een vriendin of is het jouw vriendin? Mijn vriendin. ja, dus ja. En hoe lang is het al jouw vriendin? Nou, zij zie je, denk ik. Ja, het is trouwens omstandigheden gekomen, want haar man is overleden en mijn vrouw is overleden. En toen later hebben we er toevallig bij we zien komen. Dus, ja, En wat maakt het nou dat jou weer op een naai verelen worden binnen? Ja, zo dat, toen was ik 68 geloof ik. En nou, dan denk je van, ja, dan zou je nog wel een nieuwe vriendin herkennen. Als ik misschien behoorlijk ouder was wie dan had ik misschien gedacht van, nou, ik bedoel alleenig. En, maar ja, als je alleenig aan de tafel zit, 's morgens, dan, ja, nou ja, het leven gaat wat rond natuurlijk, maar dan is dit gezelliger. Maar, Wij hier het krijgt hoe jou. Dat is niet. Wij binnen van Heer van Omroep Friesland. ja, want er straks ik voor, dus Wij wensen jou nog een heel mooi leven en dat je met maar heel gezellig gaat te keren. Dat komt helemaal goed. Ja, dat komt helemaal goed.